Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Maar het nieuw gezicht. René Koster die vervangt Andries Bakker. Maar belangrijker is de gast aan tafel en dat is Piet Adema, landelijk voorzitter van de ChristenUnie. Piet Adema kennen we hier in Friesland vooral als deputaire. Dat wie er rond 2011. Daarna wie er werkzaam als waarnemend burgemeester in Achtkarspelen en in Drenthe. Sinds is Adema voorzitter van de brancheorganisatie van scheermaakbedrijven. Maar in het Politbureau zit er Joert als landelijk voorzitter van zijn partij, de ChristenUnie. Ja, welkom. Waarom zoek haar deze, Piet Adema? Ja, mooie beelden. Beelden van Doe. Van Doe. Ja, toen ben je nog politiek actief. En nu ben je dat natuurlijk nog als landelijk voorzitter van de ChristenUnie. Ja. De partij die op dit staat net meer echt makkelijk te doen in de formatie. Ze gaan morgen weer verder. Volgens mij hebben wij in deze formatie allemaal nog net meedienen. Ja? Nee. Je zit net meer meidwaan, maar we gaan nog net meedienen, dacht ik. Überhaupt net. Zal ik net gebeuren? Ja, dat weet ik net. Maar zien hoe deze formatie rint natuurlijk. Ja, ik vreeg het omdat Vrienden Wiek in het Nijs kwam dat de vier partijen die het op dit stuit wanen binnen maar de formatie van het Nijkabinet een zeker klimaatakkoord sletten die te hebben. Dat zet je hem wat meer boeten de realiteit van zo'n formatie, lijkt het niet. Nou, dat weet ik net. Wij weten net wat er op de onderhandelingstafel bad op dit stuit. Wat er bad is mij dat klimaatakkoord, hoe het maar nemen willen, dat is uit de achterban van de partijen komt dat. De ChristenUnie had er ook aan mij dienen. En dat is toch wat anders dan wat er op tafel onderhandelen wordt. En natuurlijk, de worsteling met het klimaat is ik voor de ChristenUnie een belangrijk punt. Het is goed dat er afspraken maken worden. Dat zal gebeuren met het. Het is nedig, denk ik, dat we dat doen. En dus dat wacht je wel, maar dat is natuurlijk, dit is net het eerste onderwerp wat op tafel komt. Maar er zullen meer dingen besprutst worden. Vind je wel graag aan tafel zitten, Wol? Nee, daar gaat het dus net om. Het gaat net om dat wij snorig aan tafel zitten. Het gaat er dus om, en het gaat net om dat wij een kabinet snorig van een meerderheid helpen willen. Het gaat erom dat we zitten in de politiek om ons idealen te verwezenlijken, om dat te realiseren. En als we dat nou in het kabinet doen, gaan we dat in de oppositie. De oude jaren hebben we dat uit de oppositie aardig je zit toch liever in het kabinet? Nou ja, in het kabinet kan je wel mij aan stuur zitten. Dus dat jou door zeker voordeel. Maar het is net dat we zo nodig matten. Het gaat u echt om de inhoud. Wat kunnen we mij aan realiseren? Wat is er voor u de heilige 6 maar wat is er voor u de achterban? De heilige hoe 4 kunnen we stapmeisje naar uw ideaal? Ben je met een principiële partij, misschien is het wel correct goed voor je om in een oppositie te zitten. Dan hoe je geen wetter bij de wind te dwaan kijken, gewoon zitten wat je ervan vindt. Ja, maar je kan altijd maar gewoon zien wat je ervan vindt. Je weet dat als je aan tafel komt dat er compromissen sluiten worden moeten. Nou, dan moet je voor jezelf goed neigen. Wij kunnen een compromis sluiten. Wij kunnen dat net doen. Wij litten bij principes dat net daar. Dus dat is een afwaging die je meidje. Wij zijn altijd een constructieve partij West. Daar hebben we nou al niks aan lid. We houden jij ermee regeert. Dus als er op aankomt en wij willen vragen om verantwoordelijkheid te dragen, dan geven we dat vast net uit de wij. Maar nogmaals, het gaat dus alleen maar om de inhoud. Ja, en als je praat over de inhoud, dan show je naar een partij die in dat nieuwe kabinet komt. Maar dat is wel, namelijk gedachten, D66. Je steekt als ChristenUnie heeks op de doelstellingen en de ideeën van D66. Als het gaat om ethische zaken als het leven zijn. Dat zult elkaar dus nooit moeten zien. Dus je houdt dan een periode hebben wij op orenterrein gewerkt met D66 en SGP om een aantal verordeningen in Nederland te realiseren. Nou, de belastingwetjouwing en dat soort zaken. Dat soort zaken. Maar net om ethische zaken. Nee, dat klopt. En dat is ik nog best een lastig punt. Willen wij in een kabinet stappen? Nou, lastig of een breekpunt? Nou, dat hing het ervan uit. Als je voltooid leven, dat is een punt wat nog speelt momenteel. Daar hebben wij al van zijn. Dat meidje wij net mee. Als je zocht het maatschappelijk draagvlak daarvan, op dit moment. Verplegers die zeggen van, doe het net. Psychiaters, psychologen die zeggen, doe het net. Nou, kwartlinde huisarts die zeggen, doe het net. Dan moet je dan neem je wel een hoogte van het willijkheid op je. Als je in een regering komt met één streep zetten en wie doet het wel. Ja, maar zocht ik naar het politiek draagvlak, want die meerderheid zou er in de Tweede Kamer samen wel wezen kennen. Ja. En dan kijk je een meidje er in een coalitie een vrije kwestie van. En dan beslist de meerderheid. Ja, maar dat is een afspraak, als je de vrije kwestie van meisje. Als je van tevoren, zeker als je van tevoren weet dat er een meerderheid in de Kamer is. Dan maak je de vrije kwestie van, dan weet je dat het komt. Ja, maar dat is democratie. Maar dan moet het kabinet en dan moet zo u als bewindspersoon van willen dragen, maar voor het uitvieren van die wetjouwing, voor het realiseren van die wetjouwing, voor het inrichten van die wetjouwing. En dat geeft dus echt een stap te vieren. Dat meisje net mij. Dat nemen ze een breekpunt, hè? Dat is een breekpunt. Ja. Wat zou jouw favoriete coalitie wezen, als je hem al mee dienen?
Nou, deze coalitie past op zich verder prima. Wij vinden het wel belangrijk, het mooie natuurlijk wijzen, als je vanuit uw perspectief, vanuit uw principes, dat je het CDA en SGP aan boord krijgt, zeg maar. Maar je toch, ik dat blok, zeg maar, versterken. Maar dit zullen we wel kennen. Hè. Er zijn een aantal thema's waar wij, als Jos naar Doorsemus, als Jos naar het sociaal beleid, nou heb ik een uitgesproken mening. Aan de andere kant, sociaal-economisch, zeg maar. Het economisch beleid, het financieel beleid, vrede, veiligheid, dat soort zaken. Dat zijn zaken wat ik mij bijvoorbeeld de CDA en de VVD goed terug in doorkennen. Dus dat zullen we wel kennen. Nou, bedoelt het probleem dus D66 eigenlijk, hè, voor je? Ja, maar goed, dat hangt er van nou. Hoe D66 ermee omgaat. Nogmaals, als je naar het maatschappelijk draagvlak zoekt op dit moment, dan zeg ik van ja, je mag je wel goed nadenken, wil je dit wel terugzetten. Dus ik denk dat het maatschappelijk draagvlak eigenlijk de positie van D66 aan het inhalen is. Dan praten we weer over politiek inhoudelijke zaken. Maar ging jou daar eigenlijk wel over? Je bent voorzitter van de partij. Ja. En dit bent toch de fracties die er ook in? Ja, maar als partijvoorzitter ben je er als zeg maar de schakelfunctie naar de achterban daar. Het gaat uiteindelijk ook om dat de achterban, de dingen die in Den Haag gebeuren, dat die achterban dat ik mijn meidje ken. En dus jonken allerlei partijzaken, hè, want die verenigingen die stimuleren wij natuurlijk om. Jo, maar de contributie binnen, de contributie binnen, ja, maar wat er neemt. Ja. Ben ik natuurlijk wat waande mij de politiek. Welke keuzes maken ze in Den Haag en hoe reageert de achterban erop? En binnen dat zaken die passen bij uw achterban. Het verkiezingsprogramma uit heel staatsrechtelijk besjoggen. Het verkiezingsprogramma is toch de achterban vastgesteld. Dat is om de fractie mij aan. En eigenlijk maar de voorzitter of het bestuur, maar in dit geval de voorzitter, maar ik op de asjen, altijd het verkiezingsprogramma door de fractie op een goede manier uitviert wordt. Ja, sommige partijvoorzitters hebben hele orenzaken onderhollen. Bij de VVD. Dat klopt. De VVD, ja. Net de beneden zo'n positie dan een verzameling. Nee, ik let het maar onder de VVD. De heer Keizer die zal herbenoemd worden. Ik ga een herbenoemingsprocedure dit hier. Ik ga nog 4 jaar hier, hak het mij volle willen dienen. Ik ben nu met een rondgang voor de partij dwaande om te zien wat ze de komende 4 jaar hier op een hispel zetten binnen de partij. En als dat een mooi programma wordt, dan word ik misschien weer 4 jaar hier verder gaan. Ja. Want ik moet nog wel even houden over die verkiezingsuitslag. Hè? Want je bent een mooie stabiele partij. Ja. 4 zitten hellen bij de laatste verkiezingen. De keer daarvoor trouwens ik. Maar alleen nog al de vorige coalitie had zo'n 30 zitten verlen. Daar had je hem net in van won. Nee. Ik zou zeggen dat toch zeer. Ja, voor een deel. Ik weet niet dat onze kiezers bij bijvoorbeeld een Partij van de Arbeid zitten. Of bij de VVD. Ik bedoel, ze is alles verskoot, maar je hem groeien net. Nee, maar wij zijn, dat had misschien ook wel met die principes te maken. Wij zijn net, denk ik, een partij die het hoog houdt in de dubbele stiefers commercieel. Ik heb een hele berg mensen die heel veel sympathie hebben voor het gedachtegoed van de ChristenUnie. Kieskompas, ik ben heel veel mensen die vullen hem in. Ze zeggen, verrek. Kom je de ChristenUnie uit. Ja, maar ze stemmen er vervolgens net op. Dat kennen we net, want ik ben het christen. Nou ja, ik als net christen kan je prima stemmen op de ChristenUnie. Ik zocht net om uitslag. Waarom? Nee, dat zou je net. En dat had ik mij, want er zijn meisjes die mij wel zeggen van nou, als je met een aantal standpunten rond abortus en dat soort zaken, als je dat nou eens loslitten, dan kan je volle meer stem winnen. Ja, maar daarvoor zitten wij juist in de politiek. En dan zullen wij kroonjuwelen op je maten. En daarvoor is de ChristenUnie die het is. Dus wij gaan een keer 6 zitten houden. 6 zitten, 8 zitten zou best mogelijk wezen. Maar 12 wordt het net. Nou, dat weet ik net. Dat denk ik net. Daar ben we wel vrij realistisch in. We gaan jongen dat in 2010 in de verkiezingen gaan we wat verlend. 2012 hebben ik wat verlend. We hebben wel 4 zitten houden. We gaan nu weer 60.000 mensen extra on iets bouwen. Dat is prachtig. Allemaal. Als je zegt dat Gert-Jan Segers nou maar een ier de fractievoorzitter is en voor het eerst een listloeker is. Ja, maar je neemt zelf ik al even het profiel. Dat is misschien wat onduidelijk, want dat mensen het kieskompas doen, dan komen ze vaak op u uit, maar ze stemmen net op u. Ja. Het is onduidelijk, misschien toch ik wel. Je hebt een principieel profiel, maar we weten net dat je hem nou links binnen of rechts. Waar steen je hem in dat spectrum eens? Ja, maar ik denk net dat het onduidelijk is. Dus je kennen, de een komt vanuit het socialistisch gedachtegoed tot een bepaalde keuze. Wij komen vanuit een woord principieel gedachtegoed, komen wij tot een bepaalde keuze. Wij hebben een uitgesproken christelijke partij. Vanuit dat principiële gedachtegoed komen we tot keuzes. En het kan best wezen dat er heel veel mensen zeggen, ja, die keuzes, die ken ik wil mijn meidje. Ik al ben ik net christen.
Dus dat is helemaal net moeilijk of diffuus. Nee. Dat besluit, Adema, politiek is altijd een redelijk onvoorspelbaar métier. Ik in Nederland en het zou samenwerken dat de ChristenUnie toch roppen wordt stak kabinetsdeelname. Zul je van jezelf dan ik een rol als staatssecretaris of misschien in de Kamer? Nee. Je hebt natuurlijk enorme ervaring, hè? Deputaire, waarnemend burgemeester. Ja. En de Kamer kan sowieso, dat ben ik stier op de lijst. Dus in die zin zal dat nooit wat worden. Nee, ik had er geen belangstelling voor. Ik had nog een hele mooie rol in de partij. Ik zit dicht bij het vuur, om zo maar te zeggen. Een uitstekende relatie met Gert-Jan Segers. Ik vind dat we het goed doen als partij. Die rol die past mij. En ik had geen belangstelling om wat oors te doen in Den Haag. Krijg je geen staatssecretaris Adema? We krijgen geen staatssecretaris Adema. Maar wat werd een burgemeester? Dat weet ik net. Ik ken net in een taxmachine. Het hier bij bestuur had mijn hart. Ik doe nog hele mooie dingen voor hele mooie groepen mensen. En wat er over 5, 6 jaar hier brengt, ik weet het net. We zien het wel. Je moet een beetje op je paard komen letten. En op dit moment ben ik zeer tevreden met de dingen die ik dwaar mij. Oké. Nou, laten we eens even zien hoe dus cartoonist Gerco van Beek deze zaak voor u steken heeft. Ja, we zullen zien. Wat zit er? We zullen zien. Don Adema, tekenendroog Gerco van Beek. Piet Adema, hartelijk dank voor je komst naar het politbureau. We hopen wel dat je voorlopig nog even in Friesland in de wielgen blijft. Van Friesland. Ik wijn graag in de wielgen. Ik ben graag in Friesland, dus dat is geen enkel probleem. Graag zelfs. Okay. Dit is het politbureau voor Joert Takkenwieken. Binnen er weer. Graag ontom.